Ja, lief vastelavondsvreugd. Er staat dan de Raad van Elf, de opperbok, de erevoorzitter. Of verder hebben we nog niks. Hé, wat is er achterloos? Die zwijlampen. Die zwijlampen. We gaan toch niet verboeren, hè? Opperbok. Is er afgesproken, opperbok. We zullen toch pas 9 januari starten met de werkzaamheden in het centrum en in de Lieve Maasstraat. Maar niet wat doen. Dat kan toch niet? En je kunt dat nog niet over de richting gebruikt, want er is een nieuw brug gemaakt voor Zuidsmarcheerders, maar daar komen ze niet overheen. Oh jee. Dat klopt niet, want de vermomming van het centrum zou pas 9 januari starten. Maar ja, de wist wie de gemeente gaat het af en toe wel eens gaan anders. En die beginnen vandaag al, zo te zien. Als ik zo bekijk, heeft er inderdaad niks met verboeren te maken. Kijk eens naar die schoenetjes. Het heeft met de nieuwe prins en de nieuwe minister te maken. Maar hier heb je het met de vastelavond te maken. Opperbok, zullen ze maar eens de buurt ophouden? Want kijk maar eens naar die schoenetjes. Dat zijn geen werklu. De verboering doen we maandag weer. We gaan nu de buurt op om eens te gaan kijken wat er allemaal onder zit. Want wie ik al zag, het is beslist geen verboering. Kom maar mee naar boven. Buurtemaatschap. Jongens, bedankt. Hou je zo even wat, jongen. Zeg maar. Doe eens even halen, dat is heel mooi, jongen. Ja. Opgevoerd. Hou je dit verzekeren. Ja jongens, die mogen van alles doen. Ik heb niet meer gezien, ben weer tevreden. Heb ik niet nog hier nog gezien. Niet ongezien, alleen nog niet gering. Daarom zing ik voor zo'n stuk gespeeld. Jan Prins, je wordt de eerste! Maar je moet het niet alleen hoor. Wel een leuke microfoon en dan is hij de stadsminister. Voor u allemaal, twee confidenten. Jeroen, leg ik ons abonnee weer om. Ik heb mijn ogen niet voor niks gekregen. Die gebruiken voor stukken soebistien. Maar bij kieken is het altijd niet gebleven. Zal wel zo blijven, geluk is niet met mij. Ik kijk dich niet, al spring ik hoog, al spring ik gelieg. Daarom zing ik voor zo lekker stuk mistien. Hey, hallo lekkerste. Hoe heb ik dich nu toch hier nog gezien? Net weet niet meer hoe het was, maar zeker was het heel vaak. Ik weet het niet meer. Hey, hallo lekkerste. Hoe heb ik dich nu toch hier nog gezien? Ik verordeneer en proclameer ten 11e dat mijn minister in mijn regeringsjaar zal zijn, dat is Amerika. Die zowel mijn linker als mijn rechterhand zal zijn, omdat ik zelf twee linkerhand heb. Dat het dit jaar voor de burgemeester en Opperbok extra pijnlijk zal zijn. Toen zit er elkaar niets te zeggen en we moeten met de vastelovend ook nog dat pietje gezag wat het overblijft overdragen aan zijn zoon. Tot slot verordeneren we dat de vastenavond 2012 in Groot Valkenberg aan de Geul gevierd zal worden onder het motto Al beste dokter, al beste boer, vier vastenavond tot de laatste roer. Gegeven in de Grote Straat in Valkenberg op zaterdag 7 januari 2012. Prins Jeroen I en zijn minister Dennis. Nou,
gaat ze ervoor Ik vind het geweldig dat ik dan dit jaar nog een medaille kreeg. Maar dit is de schoonste die ooit in Valkenberg gefabriceerd is geworden en niet op de borst wordt gehangen. Want het is even mijn vrouwen ding wat ik het allerliefste heb in Valkenberg. De kloes op de schaaslijn. Ja, dat klopt. Bernd de Ville. Salut. Is het fantastisch dat dit heeft bestaat en dat er nu ook nog eens anders meer een brein. En vreemde denken, waar is tot toch aan de hand? De gekken wassen lopen in het Limmersland. Het geit bij ons al jeuken als het woord al klinkt. Wij zien de vaste loven als een groot geschenk. En gij zult het beleven, maak er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band. Van waar ze nu zijn festijn, van alle bonte kleuren ben jij. Het is van dag en dag, de Oost en Oortreden, al die is geslaagd. Want al het goeie komt vandaag de dag. Strakjes leggen op bed, goed geslopen, ogen open en opgelet. De nieuwendag die wordt nog vetter dan ver. De vaste lopen is voor ons je van het. Dit is een cadeautje waar een goede sfeer En ergens waar de leuke mensen hem dik heeft. Waar een enthousiasme, iedereen het blieft. Want hier is het giebel, op is melodie. we pakken nodig die oer met stampen van de trom en de toer.